Nouvelle vidéo agro, thème à commencer à habiller agro, parce que c'est le ramadan, c'est bien, j'espère que cette vidéo du content avant la fin du ramadan, vrai agro, J'espère que vous vivez au salam, qu'est-ce que je m'en bats les coups de votre vie. Déjà avant de commencer la vidéo, gros, t'es pas micro, gros, je touche à investissement, SBO, là vous allez entendre le son et tout, oui, déjà dit que SO, Anne, Lucas, ça gros, je t'ai promis, ik ga een SO doen, bij doen SO, tu vois, bogo, j'espère de open ik heb de barbacier, et on va directement commencer met het verhaal. Donc aujourd'hui on va parler de Ted Bundy, waarschijnlijk kennen jullie hem al, parce qu'il est quand même connu je trouve. Si je kent hem of kent hem niet, tu vas regarder la vidéo gros, supporter mij, fais pas les bâtards. Oui, on va commencer waar situeert zich het verhaal af, dat is in Amerika, aan het oosten van Amerika. Attends. Non, aan het... Attends, c'est où oost en west? Dus dat verhaal dat speelt zich af in het westen van Amerika en daarna in het oosten aussi. En wanneer tussen jaren 60, 70, 80, tu vois, zoiets. Ted Bundy, c'est qui? En fait, c'est un type, quand il était né, hij was nee in een familie normale. Gewoon, ce qui était bizarre, c'était zeg hij werd opgevoed door zijn oma en opa. En de gros hebben wijsgemaakt dat dat zijn ouders waren. En dat zijn madre, zijn zus was frère. En fait, tu cherches la merde of zo, waarom gaat je dat doen en fait? Zeg gewoon dat dat je madre is, what the fuck. Tu vois, je vois pas l'entrée de faire ça quand il avait découvert ça, voilà, t'es tout dans ce type. En zijn padre, il l'a jamais connu. Ted Bundy, c'est pas aisé. Blague un peu raciste. Ah, je suis pas raciste, je dis déjà je suis pas raciste. Il a pas connu son père et c'est un blanc, tu vois. S'il te plaît. Nous dit ouais, Allah, ça cher, on dit qu'il est c'est pas de risque avec toi. J'avais dit ça, gros. Oui, bref. Ted Bundy, l'histoire commence où? En fait, we weten nooit wanneer l'histoire is gecommenceerd. Na onderzoek schat de politieagenten tous les crimes qu'il a fait, ouais, c'est un criminel, zijn begonnen vanaf het moment dat hij in dingen was, in Unif, en hij had een heila voor 3 dagen misschien, en de heila had hem gekiteerd. Je vois, bogus, ik heb dat nog nooit meegemaakt, snap je? Moi, je suis halal, mariage au salam, snap je? Zoiets ken ik niet, mais ik weet hoe je kunt voelen et tout, donc als je dat hebt, essaye de ne pas partir en couille, parce que lui, il est vraiment parti en couille, gros, là, il a foulé avec ce type. Heila, il a quitté, en op dat moment, er begonnen full heila's te disparaître. Op dat moment er begonnen full heila's te disparaître in de universiteit waarop Ted Bundy zat. Dus Ted Bundy, hij was student rechten aan de universiteit. En hij had goede punten, snap je? Ik bedoel, hij was goed op school en tout, tu vois. Hij was gewoon een normale type. Naast dat werkte hij ook voor... om vrouwen te helpen tegen verkrachting en tout, je sais pas quoi, tu vois, dus zeg maar telefonisch gesprek om zo dingen te voorkomen en tout. Dus comme je vous ai déjà dit, op het moment er begonnen full disparitions te zijn van helaas op de universiteit van Ted Bundy. Donc de mensen die dat gezien hebben, ils décrivent allemaal hetzelfde ding. Ze zeggen er is een man, hij heeft zo'n gips en hij komt met zo'n veel boeken en hij gaat bij een hela en hij zegt, ouais, kunt je s'il te plaît helpen met die boeken in de coffre van mijn voiture te zetten, snap je? Maar en fait, Ted Bundy, il avait la tête d'un type normal, snap je? En plus, dans son beau gosse, full heilas, wat in de bar et tout, on l'a charo et tout, tu vois, il était bien. En moi, de heilas, ze gingen hem helpen et tout. En daarna, il sortait een koevoet en hij sloeg ze. Hij sloeg die heila. Voilà, daarna zette die heila in de voiture. En sinds dat moment hebben ze die heila nooit meer gezien. En en gros, er waren ongeveer 19 disparitions. Het ding is, ze hebben geprobeerd een robotfoto te maken van wie de dader kan zijn. Maar ze hebben nooit Ted Bundy vraiment als dingen kunnen zien. Als mogelijke dader, parce que comme je vous ai déjà dit, c'est un type, hij heeft een strafblad leeg, zijn cv, il est bien, goeie humain, snap je? De mensen die hem kennen décrivent als quelqu'un de normal, tu vois, ça se voyait pas qu'il était bizarre, snap je wat ik bedoel? Hij leek gewoon helemaal normaal, ze gingen nooit denken dat hij een type was die 19 jaar helaas had vermoord ook aan, snap je? Doodgemarteld met een koevoet. Op het moment, hij wou hetzelfde doen met een heila, mais die heila, elle s'est échappée. Ouais, Ted Bundy, il s'est fait baiser. En moeim de heila, elle s'est cassée en ze is naar politie gegaan, ze is alles gaan snitchen en ze heeft goede description gegeven. En moeim, 2 mensen die de nieuwe robotfoto hebben gezien, herkende die en dacht dat dat Ted Bundy was en hebben zijn naam gegeven aan de politie. Mooi, op een dag Ted Bundy roelt dans sa voiture naar, je sais pas naar waar. En hij stopt niet bij een stopbord, tu vois. Donc de politie die arrêteert hem en ze onderzoeken zijn auto. En mooi, in zijn auto ze vinden een zak met een koevoet
en dingen om berg te beklimmen. Tu vois, zo c'est pas un marteau, mais tu vois. Ze hebben handschoenen, een bivakmuts. Gros, que des trucs bizarres, wesh. Si dat zijn Isaac, het een tueur, voilà, sowieso. Donc de politie ze arresteren hem en ze zien ook, wanneer een commissariat is, dat hij een van de duizenden leiders kunnen zijn van disparition van die 19 meisjes. Mohim, qu'est-ce qui se passe alors? Ze vragen aan die Hela die werd ontvoerd, ouais, is dat hij die dat heeft gedaan? Ze zegt, ouais, c'est lui. En il s'est donc fait accuser pour tentative de meurtre. En niet voor al de 19 andere Helas qui ont disparu et qu'il a tué. Snap je voor dat? Il s'est pas fait accuser. Hij gaat naar de rechtbank. Hij wordt schuldig verklaard. Alors que le type, hij deed echt alles ervoor om te zeggen, non, c'était pas moi, c'était pas moi. Il voulait pas lâcher l'affaire, gros. Voilà, il voulait pas lâcher. Gros, als je de video's gaat zien, hij deed echt alles om te tonen dat hij innocent was. Dat hij precies echt innocent leek. Snap je? En plus, iedereen had hem graag. Hij leek een type tout gentil. Alle potes die hem kenden zeggen, dat was een gentil type. Tu vois, c'était bizarre que lui il était opgepakt voor tentative de meurtre. Donc qu'est-ce qu'il fait na zijn jugement? Hij vraagt of hij snel naar de bib kan gaan van de rechtbank. De politie zaten hem en Mohim, wat doet hij? Hij doet het raam open en hij springt en il s'échappe. Oula, c'était tellement facile in die moment pour s'échapper. Hij is gesprongen van 3 étages. Je sais même pas comment il a fait pour survivre. Gros, 3 étages, je crois que t'es mort, non? Ouais, mais il a sauté. En donc il s'est échappé. Snap je? Qu'est-ce qui se passe alors? 4 nieuwe victims. 2 ervan zijn dood. 2 anderen hebben nog net overleefd. En ze hebben uitgelegd wat is gebeurd. Ze zeiden dat ze gewoon rustig in hun kot waren op universiteit. En daar opeens een loesje man binnenkwam met een dikke boomstronk staan. Meer, gros. Voilà, een stam van een boom, gros. Maar niet een dikke, comme ça, pareil. Hij kwam zo, gros. En hij begon te slapen. Op die Helas, tot hij dacht dat ze dood waren. 2 ze waren niet dood, maar Mohim. Après il a pris de dode Helas. Hij begon ze te douchen, hij begon hun haar goed te kammen, hij begon make-up te doen, hun aan te kleden zoals hij wou. En daarna, hij deed ermee quick. Astaghfirullah, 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 c'est une dinguerie, hein. Gros, moi persoonlijk, moi je vais pas faire des bails comme ça, mais oui, chacun son délire, si toi t'aimes baiser les morts, ben tu baises les morts. Mais je veux dire que t'es pas bien mental. Déjà avec d'autres, il va un boomstrong à mort. C'est bizarre, wesh. Oui, na enkele dagen, il s'est fait arrêter en hij wordt terug naar Hebs gestuurd voor tentatief de meurtre. Voor die ene Hela die heeft geprobeerd te doden en die is échappé. En hij werd nooit gejugeerd voor de andere Hela's die zijn verdwenen, dat is wat ik bedoel. En het ding is, hij gaat in Hebs en in Hebs, na enkele dagen, il s'échappe door de toit. Maar en fait, het ding is, il voulait pas s'échapper omdat hij uit Hebs was, dat is wat ik bedoel. Il voulait s'échapper parce qu'il avait juste envie de tuer des gens. Il est très bizarre. Genre, hij dacht gewoon aan dat H24. Il voulait juste tuer des Hela, gros. Voilà, ce type, il est bizarre. Deze keer, qu'est-ce qu'il fait? Zijn auto was cramé in de stad. Iedereen wist welke auto hij had. Iedereen deed hun deur 30 sloten naar, gros. Voilà, gros. Iedereen was met een Kalashnikov, comme ça, gros. Als er een tipje kwam, directement ze doden hem, snap je? Donc qu'est-ce qu'il a fait? Hij is naar Florida gegaan, dat is helemaal in het oosten, denk ik. Ouais, helemaal in het oosten. En in het oosten, il a pas encore percé, snap je? En donc là, il fait la même chose. Hij gaat binnen in de koten van Hela's. Hij doodde ze helemaal, de loesje bij zich mee, snap je wat ik bedoel? En Mohim, zijn laatste meurtre, die werd geconfirmeerd. Hij was voor een basisschool en hij heeft gewoon een klein meisje van 12 jaar getrokken in zijn auto en die daar gedood ook waarschijnlijk met, ik weet niet, een boomstronk, een koevoet, je sais pas, altijd loesje wapens. In plaats van gewoon een geweer te doen, non. Il y avait des bails bizarres. En Mohim, après, il s'est fait arrêter parce que de police, ils zagen dat de auto ermee reed, c'était une voiture volée. Il s'est pas fait arrêter parce que lui c'est d'arrêter de venir. Non, non, non. Gros, je vous ai dit. Il a pas encore percé. Il a voulu arrêter, on a trouvé un voleur et tout. Pause, j'avais oublié de le dire. Matt Moment qui s'est fait arrêter par de politieagenten. Il a dit à un van de agenten, j'avais espéré que vous m'avez tué. Parce que de politieagent, il savait pas dat dat een louche type was qui faisait que tuer des Hela. En ze dachten dat ze gewoon een voleur hadden gevonden. Vous pouvez continuer à regarder la vidéo, vas-y. Ze brengen hem naar het commissariat. Ze zoeken op naar zijn strafblad. En ze zien quoi? Plus de 30 meurtres. Alors ze van, wesh, toi, qu'est-ce que tu fais en liberté, gros? Ik heb 30 meurtres gedaan, wat doet je hier, gros? Là, ze waren tout choqués voor wat allemaal heeft gedaan. Direct naar het tribunaal, gros, direct. En hij ging gejugeerd worden voor alle Hela's qui ont été
disparu. Allemaal, ze wisten dat die affaire die was gelinkt. Qu'est-ce qu'il fait? Ben, hij gaat een advocaat halen. De advocaat, malheureusement, kon niet verdedigen. Gros, wil je ook doen, t'as tué zoveel, helaas. Là, c'est baisé, c'est cramé, sans chèque. En plus, tu t'es échappé 1000 fois. En opeens waren weer meurtres. En altijd waar jij zit, er zijn die meurtres, c'est bon. Voilà, tu sais rien faire. Donc lui, qu'est-ce qu'il fait? In plaats van te assumeren dat hij doodstraf ging krijgen of levenslang hebt, hij ontslaagt zijn advocaat. Dus hij zegt dan zijn advocaat 6 jaar. En hij begon zichzelf te verdedigen. Oula, c'est un fou, ce type. Het ding is, het probleem met psychopaten, c'est qu'ils vont jamais lâcher l'affaire. Snap je? Ik bedoel, ze gaan nooit zo zijn van, ik heb iets misgedaan, c'est bon, je dois assumer. Snap je? Oftewel, gaan ze nooit assumeren dat ze in fout zijn. Oftewel, ben ils vont forcer le truc, zodat niemand kan zien dat ze fout zijn. Snap je? Ik bedoel, en même c'est ce qu'il va faire. Maar het ding is, dat is ook iets dom, parce que ce type, il a commencé met zichzelf te snitchen. Daar mag ik een voorbeeld geven. Er is een type, il a trouvé un corps mort in het bos. Et il dit, ouais, je hebt een corps mort gevonden in het bos. Mais est-ce que le corps que tu as trouvé, haar pols die was helemaal eraf, haar hoofd die was zo gedraaid en hij was zo geblokkeerd en haar andere hand die was tussen haar benen gezet. Tu vois, en fait, hij snitcht de positie hoe hij heeft gelâcheerd, gros. En le type il dit, ouais, c'était exactement comme ça en hij toont een foto. Donc tu vois, comme ça, je snitch jezelf meer, gros. Ce type, il est tout con, gros. Mohem, à la fin, il s'est fait condamner voor 30 meurtres. Want voor de 30 meurtres waren full bewijzen. Comme par exemple, er was een heila. Ze hebben die gevonden, son tête déjà, maar met in haar bil een dikke bijt. En de bijt die kwam exact overeen met zijn gebied, snap je? Donc tu vois, là, je kunt niks meer, gros. Stop, weer pauze, j'ai encore oublié de dire quelque chose. In zijn cave, ils ont trouvé en plus 12 têtes. Tu vois, il y a des gens, ze verzamelen, je sais pas, schoenendozen, ben lui, il verzamelt des têtes. Tu vois, chacun zijn délire. Voilà, il mourrait verder kijken. Bon, en plus, il a toujours essayé de mettre quelque chose als excuse. Non, mais en fait, Jim is, voilà, je sais pas ce qu'il disait, gros, il faisait que bagarre des trucs, type. Voilà, c'est le pire avocat d'Europe, gros. En plus, hij studeerde rechten, hij had condamné voor 30 meurtres en hij ging daarna, hij moest even Hebs doen en daarna had hij doodstraf, tu vois, chaise électrique. En Hebs, il a jamais avoué les meurtres qu'il a fait. Genre altijd, wanneer een psycholoog hem begon te ondervragen, déjà était tout bizarre, voilà, il commence à rigoler et tout. Wanneer de dingen hem iets vroeg, psycholoog, ben, hij sprak in derde persoon. En gros, comme par exemple, il disait, ouais, c'est gebeurd met, on va dire, Sophie. Een van de helaas is doodgegaan. Il va dire, ja, Ted Bundy is in haar kamer gegaan. Après, Ted Bundy, il a fait ça, ça, ça et ça. Après, il a fait ça. Tu vois, hij spreekt in plaats van zeggen, moi. Et tu vois, c'est vraiment chelou waarin hij spreekt. En plus, als je hem... Tu vois, c'est un type, normalement, quand il parle, hij lijkt op iemand serieus, slim, normaal. Mais quand il parle van de façons waarop hij de helaas heeft vermoord. Hij lacht, hij is tout blij, on dirait, hij heeft plezier in dat te zeggen, tu vois. Mohem, ce type, il a été condamné à mort. En uiteindelijk schatten we qu'il a fait ongeveer 100 meurtres. Ça fait beaucoup là, non? Donc voilà, c'est déjà la fin de la vidéo. J'espère qu'elle vous a plu. Mettez un like si vous avez aimé. Gros, moi je fais des vidéos en middernacht en half, gros. Je crois que je vais même pas pouvoir naître parce que voilà, ce type, il a rien de fou. Donc moi, als jullie een louche type zien in Gips die zegt, vul mijn koffer met boeken, help me s'il te plaît, gros, trace, doe hoe je deur dicht, gros, zelfs je raam, je sais pas, doe de volet hoe dicht, gros. Parce que ce type, hij is zelfs langs het raam binnen gegaan, voilà, c'est un fou, hè. Dus déjà zijn enkel, die was helemaal kapot parce qu'il a sauté van derde étage. En hij ging nog lang, voilà, je sais pas comment il faisait, gros, tellement hij wou gewoon, hij las dood. Maar protégez-vous bien, deur, doe die 30 jaar of zo. Slaap met een Kalashnikov, ça savez jamais. En on se retrouve pour la prochaine vidéo bientôt. Vas-y, ciao.